Wauw. Goedemorgen, wakker Nederland. Leuk dat jullie er zijn allemaal. Ik ga het nog één keer proberen. Want ik wil wel iets meer energie in dat applaus hebben. Want anders kan deze kettingreactie niet beginnen. Dus ik ga nog een keer terug. Ik rewind hem eventjes. Dames en heren, wacht een daverend applaus voor uw presentatrice, Annie. Wow, dankjewel. Leuk dat jullie er zijn. Kijk, door het hartelijke applaus verschijnt er een glimlach op mijn gezicht. Jawel, dames en heren, we zijn bij de kettingreactie. We zijn bij het principe oorzaak en gevolg. Jullie klappen, ja, en ik glimlach. Oorzaak, gevolg. Zo werkt dat, een kettingreactie. Wie kan mij nog meer uitleggen wat een kettingreactie is? Jij hebt een idee. Wat is volgens jou een kettingreactie? Heel goed. Eén ding knalt tegen het andere, dan knalt het andere ding om tegen het andere ding aan, tegen het andere ding. En wat hij heel goed zei, is dat je dus sprake hebt van meerdere acties en reacties. Ja? Dus actie, reactie, actie, reactie, actie, reactie. En dat is een kettingreactie. Onthoud dat en verder thuis uitleggen aan je opa en oma. Oké. Zullen we dan maar beginnen? Nou, ik denk dat ik eerst wat ga uitleggen voordat we echt gaan beginnen. Want een kettingreactie moet nog verder uitgelegd worden. Namelijk, wie denkt er dat er op dit moment energie zit in de kettingreactie? Vingers of geen vingers? Wie denkt dat er op dit moment energie zit in de ketting? 2 hele gewaagde vingers. En ja, zij hadden gelijk. Applaus. Heel goed. Ja, er zit energie. Had jij het ook goed? Er zit inderdaad energie in de kettingreactie. En we hebben even mensen nodig die dat kunnen demonstreren. Hij gaat het voor ons demonstreren. Volgens mij. Ja, blijf even staan. Niks aan de hand, je hoeft alleen maar potentiële energie te laten zien. Hij gaat demonstreren wat potentiële energie is. En die energie bevindt zich hier nu op dit moment in de kettingreactie. Hoe heet je? Ahmed gaat het laten zien. In 3, 2, 1. Potentiële energie, dames en heren. En stop maar, dankjewel. Mag ik een applaus? Wat deed hij namelijk? Wat deed hij? Nee. Ahmed deed helemaal niks. En dat was de bedoeling. Ja? Dat is potentiële energie. Hij kan bewegen, maar dat doet hij nog even niet. Hij kon weglopen, maar dat deed hij nog even niet. Dus eigenlijk is het niks anders dan deze fles hier. Ja, er zit een hagedis in. Die hagedis, die heet Camille. En die hagedis, die kan bewegen, maar dat doet hij nog even niet. Die fles, die kan naar beneden vallen. Maar dat lukt niet, want die zit hier vast aan een touw. Dus de denkbeeldige zwaartekrachtlijn die hier aantrekt, kan nog niet losgaan in energie. Eigenlijk heb ik dus iets nodig waardoor die fles weer losgaat. Dus ik heb een actie nodig en die actie zit hier ergens verborgen. En als die actie zo meteen gebeurt, dan gaat die fles als reactie naar beneden. En dan heb je bewegingsenergie. Dan wil ik even kijken, wie is mijn demonstratieteam in deze? Bewegingsenergie aan deze kant. Jullie gaan allemaal bewegingsenergie laten zien. In 3, 2, 1. Ja, heel goed, heel goed. Een soort stille disco, dames en heren. Zie je dat? Applaus voor jezelf en applaus voor hem. Bewegingsenergie, want jullie zitten boordevol bewegingsenergie. Want jullie houden van heel veel suiker. En dat is leuk om te weten. Als je suiker eet en je zet het op in bewegingsenergie, dan is er niks aan de hand. Ja? Maar als je suiker eet en je doet er niks mee, dan wordt het vet. Dan wordt het potentiële energie. Oké, we gaan verder met de kettingreactie. Wie denkt te weten waar het begin van de kettingreactie is? Jij denkt het te weten? Kom maar even naar hier naar voren. Dan ga je dat eens even laten zien. Kom maar. Even vragen, dit is Johan. Je gaat nu in de ketting. Dus in de ring van de ketting. Hoe heet het? Wie volgens mij, voorzichtig. Niks aanraken. Want alles staat strak.
staan. Want het begin van de kinderreactie, dames en heren, ben jij zelf. Kom even hier naar beneden. Mag ik een klein applaus? Van de Giel. Ho, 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 hij heeft nog niks gedaan, hè? Oh, je staat Hij er heeft nog helemaal niks gedaan, dus een klein applaus. Oké. Weet je waar je ongeveer gaat beginnen? Jij bent het begin. Zij heeft hem net in de hoofd opgebouwd, dat is heel knap. Altijd bij Kwaan, binnenhalve geleden. Denk je dat je ook aan kan? Ga jij vast klaarstaan? Dan laat ik even zien, dames en heren. Dat hij is de oorzaak, hè? Ik ga zo meteen aftellen. Hij gaat het beginnen. En wacht even, ik zal even die helemaal strakker doen. Want hij staat wel heel erg hip. Het gaat hier niet om hip, het gaat hier om veiligheid. Voilà. Hop. Michiel, concentratie. Hij zit in zijn concentratie nu goed. Hij is de oorzaak. En wat gaat hij veroorzaken uiteindelijk? Wat? Baksteen valt. Zonder die theedoek is de bedoeling. Nog heel eventjes. Wacht even. Even kijken. Ja. Zo. Hij gaat ervoor zorgen dat die baksteen valt. Michiel, wat staat er op die baksteen? Gevolg. Oorzaak, gevolg. Oorzaak, gevolg. Oorzaak, kettingreactie. Gevolg. En als straks die baksteen valt op die ijzeren plaat, dan wacht een keihard applaus. Is dat afgesproken? Echt zo hard schreeuwen dat ze het in de arena kunnen horen. En dan is die heel even mee vandaag. Ja, afgesproken? We gaan even repeteren in 3, 2, 1, pas. We gaan nog weer repeteren in 3, 2, 1, pas. Heel goed. Ik denk dat hij zat die nu al heeft gehoord.